Okay guys. Okay vir die video. Guys, kykie, ons gaan nou die man baie vinnig stoot nou waarom is. Kykie, hoekom wil jy die man hoog stoot? Ja, hij smaakt een beetje vliegbos. Vlieg, okay, wys ons. Ek soek 'n bietjie vleerke. Vinniger. Vinniger amies. Vinniger bro. Laat hy spin. Hou die maatjie so dat ek op wys man. Hou die maatjie so. Nee, die kan je afspelen. Jij! What the fuck? Dit is niet een phone, hè? Dit is phone, hè? What the fuck? Zie nog als een dummy. Oh, ze zeker zijn rechterphone. Ik weet ook nog wat zeg, jare boza. Hoe hij omhaal en onheim maakt. iPhone 20, Samsung. iPhone 42, nee, het is. En wat ze weer het is, joh, hij man zwaai net al in de ronde. Kijk, je stoot nou haar. Zij was weghardloop, joh. Zij was weghardloop van jou af, man. Hoe lijkt het nou? Stoot daar vannacht. Vannacht, mijn broer. Vannacht, kak vannacht. Hardloop. Nee, zij is bang, man. Zij is bang. Hij stoot ze maar, hij gaat tegen. Stoot hij, man. Hos. Kak vannacht. Kak vannacht, mijn broer. Man, hardloop. Kijk, hier zal ik die mama met een vrieskop.